Goeienaand. Ja, ek het nou 'n bietjie besluit nou 'n bietjie nou met julle te gesels oor rede. Ek was mos nou lanklaas wat ek was nou besig met om presies te praat. Sommige julle het al my gesê en ooms am skaars. Ek is skaars, ek is nog steeds hier. Maar ek is net bietjie baie besig nou en kom jy kan sien ek is nou seker reg. My kameras is gesort en alles is gesort. En ek sien daai dit ek mos zit dat doen. En dan kijk ik maar nou straight. En dan kijk ik naar die oors toe. Maar je moet eigenlijk opkijken. Als je volgens die phone ook, je moet afkijken naar die phone toe. En dan moet je, maar nu ik het doen dat ik ook gezet heb. Toen ik hoor als ik zie je exercise precies 45 degree. Zie je eigenlijk nou. Als je opwaarts zie je, dan kijk je maar. Als ik zie, ik is nog niet zo. En ik is zelfs. Ik was zelfs nog altijd bij jullie, zo ik het niet bij jullie vergeten. Je kan zien, ik drink water. Ik drink warm water. En je voelt mij. Ook jullie kan nu zien, maar je voelt mij als mijn rekenaar. Als je onder zegt, mijn machine. Dus je voelt mij. En ik kijk nu een beetje weer jullie toe. Zo is lekker om jullie te gezien als man. En ik nog mijn mics gebruik, man. Ik kan niet mijn mics gebruiken. Ik sta nu aan die mics. Ze is 2 weken zo. Dat is nou, dat is nou in die Aniniki. Maar ik het maar, dat is maar die Android mic wat ik heb. Zie je nou. Ik heb het gekocht bij Timo. Op Timo, ik denk Timo het gekocht, ja. En de is 2 aan die pak is 2. En ik moet voor mij nou, en dat is eigenlijk een verkeerde receiver, maar die receiver is eigenlijk nou, die, wat is die nieuwe phone, die smartphone. Dus die receiver is een smartphone receiver, so ik kan niet die receiver gebruiken. Of ik moet nou een adapter krijgen om onder die camera te drukken. En dan kan ik nou die mic die voor mijn boor zet. En misschien nog een kappeling krijgen, kan hij niet aan de kant ook praten. Die is 2 mics in, zie je. Die is 2 in, ik denk nog weer gezien, waar je al weet. We zien die zo like 1 mic. Zie je, dat is die ene. En dan is die andere ook samen zo. Dat is nu, daarom zeg ik, die is 2 mics in. Maar ik ga van plan om nou weer al wil ik nog een koop. Net voor je receiver, maar dat staat er niet. Zo is nou. Ik heb nog niet die dierphone wat jullie hebben. Dat is nou, zie je nou. Zo, ik zal nog maar moet voor mij die andere ene krijgen. Dan kan ik die mics gebruiken. En dan zie je die mics kan ook tot 20 uur. Nee, 20 meter. En als ik tot 20 meter van die phone heb, dan kan ik nog steeds zo helder en duidelijk optellen. Maar eigenlijk is het nog zoals die storen nog staan. En ik moet maar eerst houden bij de reel staan. Als ik die ding heb, dan kan ik nou mijn mics gebruiken. En dan kan ik dat. En dan heb ik nog mee gekoopt. Dat is ook nog een tijd terug, man. Ik ben nog gekoopt. Laat ik net even kijken. Kijk, het is niet weg is. Is niet voel ik hem nog. Dan heb ik me gekoopt die bodycam. Nee, dat is die bodycamera wat ik gekoopt heb. En je kan die bodycamera gebruiken. En dan kan jij bijvoorbeeld dat die voor boor zet. Ik zeker ook het op. Ik heb nog een TikTok geweest. Maar hij komt uit met die. En die pakt die bodycamera. Nee, zo die camera zie. En hoe kan je voor hij kan 28 voeten werken. Nee, je kan 28 voeten werken. Die camera die voor. En hoe vaak je zet hem hier in je borst. Nee. Dan laat ik gewoon goed wiegen. Zo die op je borst. Zo die ene wat zet. Kom nou aan. Maar even ook al. Nou als je hier inzet in je dingen en nou kan je bijvoorbeeld nou aan de straat stappen en je camera's aan en je record. Nobody knows. En als ik naar winkel ga, naar waardje gaan, camera's in je borst en dan is het klaar. Hier is een memory kaartje. Als je die klein memory kaartje waar die ingaan en die slot gaan. En dan had je die memory kaart op, ja, dan zet je weer in een adapter. Of dan kan je die memory kaartje daarvan gebruiken. Ik zoek in mijn geval. Ik heb ook met die gekregen, die adapter gekregen. En die adapter kan 1, 2, 3, 4 USB's kan die vatten. Kan 1 hier, 3,
Dan het ek 'n kleintjie vir die memory kaartjie vir daai ene van die wanneer ek nou van praat en dan het ek 'n groter ene vir die groter SD kaart. En dan het ek nog een vir die foon, direk na die foon toe gaan. En ek kan een so so alles wat jy kan vir charge en dan die ding is so jy kan uitplak. Kom dit. Sien jy kan hom so gebruik en die ene. Dit is maar ook meer vir phone-types. En dan kan jy daar insit, outomaties is dit so. So dis, as jy die goed het, en dan het ek nog 'n single een ook, wat single kan werk. Nou as jy dit het, dan het jy uitgesort. So mense, dis net alle wat ek hulle nou te sê, die klippie. Maar ek kom weer môre terug, want ek gaan nou vir julle môre, so begin nog met postkaart en die ander goed. Maar ek is op YouTube, en op Facebook, en op Pinterest, en op Instagram, en op, you name it, is ek op. So, ons kan afweer gesels, maar voel gerus, en ons gesels 'n bietjie, né? Ook 'n lekker aand vir julle weer, 'n lekker dag môre vir julle weer.